Er hangen onheilspellende wolken in de lucht wanneer we de laatste kilometers naar Noordkaap aanvatten. Aan de horizon duiken meer en meer windmolens op, die allemaal om ter snelst met hun wieken proberen te draaien. Dat belooft voor straks, wanneer we meer dan 40 kilometer tegen de wind in langs de kustlijn moeten beuken. We weten dat er op de Noordkaap een kunstwerk staat dat de Hemelpoort genoemd wordt. Is het niet de Hellepoort? Vraagt Wim, terwijl de regen onze tot dusver kurkdroge regenjassen bespat. Onze hartslag gaat omhoog wanneer eindelijk achter de dijk de Noordzee tevoorschijn komt. En even verder staat hij daar. De Hemelpoort, de Noordkaap. We voelen ons trots dat we Noordkaap bereikt hebben, maar we voelen ook dat het niet ons eindpunt is. We vinden dat de Noordkaap niet noordelijk genoeg is en willen naar het echte, meest noordelijk gelegen punt van Nederland fietsen. Daarvoor moeten we eigenlijk naar het eiland Rotemerplaat, maar dat is een onbewoond eiland en de toegang is er verboden. Daarom opteren we om naar de noordkust van het op één na meest noordelijk gelegen eiland van Nederland te fietsen, namelijk Schiermonnikoog. Geplaagd door de kopwind missen we de veerboot naar Schiermonnikoog. De volgende boot vaart pas 3 uur later uit, dus we besluiten nog een omwegje te maken. Een dikke 3 uur later zetten we uiteindelijk dan toch wiel aan wal op Schiermonnikoog. We zetten onze koers verder noordwaarts. We laten ons verbazen over de pracht van dit kleine eiland. Eenden en vogels vliegen op uit het struikgewas wanneer we passeren. Verschillende fazanten staan roerloos langs het pad, alsof ze onze tijd willen gunnen om hun kleurrijk vederenpak te aanschouwen. Dan is hij daar plots, de kustlijn, het echte, meest noordelijke punt van Nederland. We raken het zeewater met onze handen aan en slaken een overwinningskreet. De strakke westenwind voert onze kreet ongetwijfeld helemaal tot aan Rotemerplaat, zodat we ook daar een beetje geweest zijn. We fietsen naar de rode vuurtoren, die het eiland zo typeert. Aan zijn voeten kraken we een flesje Prosecco. En we genieten van elkaar, van het uitzicht, van de herinneringen en van alle herinneringen die we op de terugweg nog zullen maken.